Kijkers, goeiedag. Dit is uw programma De Fractie. Mijn naam is Maureen Post, gehuwd Ramdas, en ik ben vandaag samen in het programma met de heer Bolanat Narijn. Van mijn kant, kijkers ook. Goedendag. Ja, kijkers. We gaan het vandaag hebben over het verkiezingsprogramma van de VHP. En ik wil het hebben over de ideologie van de partij. Waar staat de partij voor? Wel, het zeer belangrijke in dit ideologieprogramma is sterke burgers. Weet u, de VHP staat voor sterke burgers, maar niet alleen sterk, maar wanneer we praten over sterk, dan hebben we het over geestelijke en lichamelijke sterkte. Het is waarvoor we gaan. Meneer Bolanat? Ja, inderdaad. We hebben sterke burgers nodig, maar daarnaast ook sterke instituten. Ja. En we zien dat de regering Bouterse totaal gefaald zijn. En wat we verder zien, de koers is op hol geslagen. Wanneer de burgers niet in staat zijn om allerhande zaken, allerhande goederen tegen een betaalbare prijs te kopen, dat is één zaak. Maar aan de andere kant zien we ook dat de twee belangrijke pijlers, dat is de gezondheidssector en een andere sector dat ook heel erg belangrijk is, onderwijs. En we zien, laten we zeggen bij de gezondheidssector, dan zien we dat er tijdens de regering Bouterse er altijd sprake is van achterstanden in de betalingen. En wanneer artsen, specialisten en verpleegkundigen niet gemotiveerd zijn, hoe denk je dat het allemaal goed zal gaan? En dat heeft weerslag op de patiënten weer. En zo kunnen we ook stellen bij het ministerie van Onderwijs. We zien dat het continu rammelt van alle kanten daar. Ja. Ook daar zien we wanneer de onderwijsgevenden niet gemotiveerd zijn, dat ook weerslag gaat hebben op de onderwijsnemenden. Ja, maar als we teruggaan naar dat stukje ideologie van de partij, dan zien we dat in het verkiezingsprogramma ook staat geschreven dat de VHP gaat voor sterke gezinnen. Wel, sterke gezinnen zijn niet alleen maar gezinnen waarbij een vader en een moeder aanwezig zijn. Maar we praten over een gezin waarbij enorme waarden worden bijgebracht aan de kinderen. Zeden moeten ook aan de kinderen worden bijgebracht. Bijvoorbeeld, gij zult niet stelen, gij zult niet liegen. Dit zijn voorwaarden die je aan je kinderen moet meegeven in het leven om te groeien, om te worden eerlijke burgers, integere burgers. Dit is iets wat we niet mogen verzaken als ouders. En hierbij hebben we echt de ouders nodig. Je gaat het moeten doen. Leer je kinderen wat goed is. Leer je kinderen wat kwaad is. Later, wanneer ze op een latere leeftijd zijn, dan zult u zelf merken dat ze het gaan meenemen, want dingen blijven hangen. Toch? Wanneer er iets wordt aangeboden, iets dat niet zou mogen, bijvoorbeeld iets dat te maken heeft met corruptie, dan gaat het blijven hangen. Begrijpt u? En dat is wat de VHP wil hebben. De VHP wil hebben. Ze zeggen dat elke Surinamer erg belangrijk is. En dan gaan we dit stukje moeten meenemen. Want ik zeg, wanneer wij als ouderen dit hebben verzaakt, dan moeten we bij de basis beginnen. En dit is de basis. De basis is het gezin. De VHP wil hebben dat er gelukkige burgers zijn in dit land. Toch? Want we gaan samen het land redden. Maar natuurlijk zijn er enkele voorwaarden. Er zijn randvoorwaarden daarvoor nodig. En een van de voorwaarden is, zoals meneer Bolanat daar het had gezegd, is onderwijs. Je gaat je kinderen goed onderwijs moeten geven en daar gaat de VHP voor. Er is een goed onderwijsprogramma is uitgestippeld. Toch? We gaan zelf naar betaalbaar onderwijs, zelf gratis onderwijs voor kinderen vanaf de lagere school tot naar de VOJ-scholen. En dan hoor ik iemand nog zeggen van, ja, maar hoe gaat de VHP dat financieren? Wel, dat alles is in ons programma verwerkt. Dat alles is verwerkt, de financiering van waar de middelen gehaald gaan worden. De VHP heeft letterlijk gedacht aan alles. Meneer Bolanat. Inderdaad. En dit alles valt en staat met het beleid van een regering. Ja. En wanneer we dus een regering hebben die niet eerlijk is, die niet betrouwbaar is, dan ga je niet krijgen dat je dus een sterke burgers hebt, dat je sterke gezinnen hebt. Dit alles hangt af van het beleid van een regering. En wat we hier zien in Suriname, dat het beleid gevoerd door deze regering helemaal funest is. We hebben instituten zoals Rekenkamer, het controlemechanisme, die ontbreken totaal. Rekenkamer, klad,
Het zijn tandeloze tijgers geworden. Verder zien we dat de centrale bank, zo'n belangrijk instituut, dat die niet eens onafhankelijk kan opereren. Ja. Dus al deze zaken, ook als je kijkt naar het parlement, dat een deel gewoon als verlengstuk werkt voor de regering. Ja. Dus al deze instituten, ministerie van Financiën bijvoorbeeld, je moet goede burgers daar zetten, integere burgers. Ja. We moeten heel erg blij zijn dat als leider de heer Jan Santoki, een integer, dynamisch leider, maar ook het bestuur. Je moet ook integere personen die een goede staat van dienst hebben, die wat betekend hebben voor de maatschappij. Dat soort mensen moeten we naar voren brengen. En niet dat we, net als deze regering, gaan experimenteren met meer dan 60 ministers, reshuffelen en nieuwe benoemen, maar we moeten experts zetten. Mensen die kaas hebben gegeten, right man on the right place. Ja. Dan gaan we, wat de burger betreft, gezinnen betreft, want dat ding gaat doorcijpelen. Ja, want het kan niet zo zijn dat de top is corrupt en dan verwacht je van je, die lage groep dat ze eerlijk moeten zijn, dat ze integer moeten zijn. Nee, het werkt van boven tot naar beneden. Het werkt van boven naar beneden. En toch ga je weer een down project. Je gaat van de grond af moeten beginnen. Maar als je nu al stelt dat het verziekt is, toch, dan moeten we ergens beginnen. En de VHP heeft haar programma zodanig ingesteld dat we beginnen bij dat stukje. Zelf op het gebied van onderwijs gaat de educatie gaat zodanig, het curriculum gaat zodanig verbeterd worden. Zelfs het vak vorming. Toch, vorming op de lagere scholen gaat weer in het leven geroepen worden. Omdat de burgers gevormd moeten worden om te komen tot een integere leider. En we moeten blij zijn dat de VHP gewerkt heeft voor een herstelplan, een reddingsplan. Dat het land weer op spoor komt. En daar hebben we deskundigen, niet alleen vanuit Suriname, maar ook vanuit het buitenland, heel erg hard gewerkt daarin. Dat we dus, dat plan is al ready. De mensen zijn ook al geïdentificeerd. Het is maar ready om in uitvoering te komen. En we hebben nog bijkans minder dan 4 maanden te gaan. 4 maanden, dat het zover is. Dus ik hoop dat voor de mensen het heel duidelijk is om een keuze te maken. Want we hebben gezien in de achterliggende periode. Noem 80, 87, noem 91, 92. En dan hebben we een periode gehad van 96, 2000 met de 3 nullen. En nu 2010, 2020. Dat het elke keer de staatskas is geroofd. Elke keer is leeg geplunderd. Maar daarom, dit kan niet zo verder. Het kan niet zo verder. Daarom moet het prudent beleid. Het economisch beleid moet prudent zijn. Zo moet het gevoerd worden. Toch? En daarvoor heb je een sterke leider nodig. Sterke leider. En sterk bestuur, eerlijk bestuur, integer bestuur. En we zien het geval in Venezuela bijvoorbeeld. Ze hebben misschien duizenden meer olie dan ons. Maar wat gebeurt? Ja, het volk pinaart. Ja, natuurlijk. Omdat ook een corrupt bestuur aan de leiding is. Precies, als het beleid verkeerd gevoerd wordt, dan ga je dat krijgen. Het moet een voorspelbaar beleid zijn, zodat de mensen die willen investeren, dat ook kunnen doen. Maar niet dat je de ene dag op de andere dag de koers van 7 of van 8 naar 10 wordt. Nu is het magische cijfer van 10 is overschreden. En het wordt bijzonder moeilijk. Want als je nu naar de supermarkt kijkt, voor de ene artikel, bij 3 supermarkten zie je die verschillende prijzen. En onze controleorganen, mensen die dus dat moeten gaan controleren, prijscontroleurs en zo, zijn in de verste verte niet te zien. Niet te zien. Daarom moeten we gaan naar eenduidig financieel beleid. En daar heb je echt top-economen nodig. En de VHP beschikt over ze. U had het zelf gezegd, als we het niet in huis hebben, we het buiten huis werken. Buiten huis moet gehaald worden. We hebben ze. Ja, en dat zijn al de dingen waar de VHP voor staat. Bijvoorbeeld, we gaan ook meer, want wil je werkgelegenheid creëren, dan gaan er meer productiebedrijven in het leven geroepen moeten worden. Natuurlijk, dat is heel erg belangrijk om werkgelegenheid te creëren. En niet wat we nu zien heden ten dagen, dat familieleden, neven, nichten, noem maar op, alladol in dienst worden genomen. Dat moet niet het beleid zijn. Je moet investeerders brengen in het land. En we hebben gezien dat deze regering al 10 jaar schreeuwt dat de investeerders in de rij zijn.
in de rij staan om te komen investeren. Maar integendeel. We zien dat bedrijven sluiten. Kijk naar onze bekoversector, die laatstelijk ook is gesloten. Wanneer er geen vertrouwen is in de regering, wanneer de corruptie hoog is, wanneer er geen veiligheid is in je land, dan komen geen enkele, dan krijg je geen investeerders in je land. Dan gaan ze niet komen. En dan blijft maar enige optie om stemmen te winnen, mensen alle in dienst nemen, maar daardoor maak je van kwaad tot erger. Maak je het van kwaad tot erger. En daarom gaan wij voor betrouwbaar leiderschap. Kijk, ik blijf het benadrukken. Betrouwbare leiders. Dat is wat we nodig hebben. Want ook naar buiten toe. U hebt het daarnet gezegd. Als we dat niet hebben, gaan we de investeerders niet krijgen. En ze komen niet in het land. We gaan ook moeten werken met internationale organisaties. Maar ook bevriende naties die ons gaat moeten helpen om dit land verder te redden. En ook hier komt weer betrouwbaarheid spelen. Toch? Want als je dat niet uitstraalt, dan gaan ze niet komen. Ja? Dus het is werk aan de winkel, enorm veel werk aan de winkel. We hebben een plan, verkiezingsplan, waarin staat wat we gaan moeten doen en daarnaast natuurlijk ook herstelplan, hoe we dat moeten gaan doen. Natuurlijk. En de mensen, net zei ik, de mensen zijn ook al geïdentificeerd. De mensen zijn ready om in uitvoering te komen, aan de slag te gaan. Ja. De mensen zijn ready. Samen gaan we Suriname redden. Want daarvoor zijn we hier. Suriname moet gered worden bij de mensen. Het is nu of nooit, het is erop of eronder. Ja. En het is weinig tijd. Ja. Want het is vele malen erger dan de periodes wat ik net heb genoemd van 80, 87, 91, 92 en 96, 2000. Het is in vergelijking, daartoe is het vele malen erger nu. Ja. Dus er moet nog harder gewerkt worden, maar er is hoop. En daarom, ik zeg... Ja, natuurlijk, er is hoop. Je kan stellen dat het land Suriname op intensief keer staat, nog net niet in coma. En daarom komt VHP met een reddingsplan. Ja. Want deze gasten hebben niet eens de juiste doktoren en niet de juiste medicamenten. Dus daarom komt VHP met een reddingsplan. En ik hoop dat de kiezers wel op 25 mei 2020 een juiste keus gaan maken. En dat we allemaal, het is niet alleen aan 1 of 2 personen gelegen, dat het land gered moet worden, maar wij moeten gezamenlijk dit land moeten redden. En daarom moeten we dus op 25 mei 2020 alles op een rijtje zetten van hoe het toen was, hoe het is nu en hoe we verder moeten. En dat we dit land gezamenlijk moeten gaan redden. En daarom kan ik het niet laten om de kiezers, de kijkers en luisteraars, om u voor te houden enkele activiteiten die de VHP wil uitvoeren. En ze bestaan hier uit, ik zie hier zo 10 hoofdprogrammapunten. Toch? En ik wil ze toch wel eventjes aan u voorhouden. Gezonde en verantwoordelijke en sterke burgers. Sterke gezinnen en goede sociale voorzieningen. Veilige en prettige woonbuurten en meer sociale controle. Goed draaiende scholen met meer groeimogelijkheden voor de jeugd. Meer productiebedrijven en meer werkgelegenheid. Een sterk groeiende economie. Een ecologisch duurzame en milieuvriendelijke omgeving. Politiek bestuurlijke vernieuwingen en sterke instituten. De overheid als betrouwbare partner en een rechtvaardige en harmonische samenleving. Meneer Bolanatrijn. Ja, ik wil het ook even hebben over de peilingen die we gehad hebben. Ja. We hebben 2 peilingen gehad in de achterliggende periode. Eén recent, de IDOS-peiling. Daarvoor, bijkans een jaar geleden, hebben we ook peiling door Nikos gehad. Ja. En wat we zien, dat bij de laatste peiling van IDOS, dat 84,4% van de kiezers ontevreden is over de huidige economische situatie. En dat spreekt boekdelen. Ja. Aan de andere kant zien we ook net wat we zeiden, dat de koers al op hol geslagen is de 10 al gepasseerd. En verder zien we dat 30% van de kiezers kunnen aangeduid worden als zwevende kiezers. En dat is goed voor 6 zetels in Paramaribo. En daarom moet er hard gewerkt worden. Wat we wel zien, dat er goede vooruitzichten zijn voor de VHP. De VHP is goed op weg, maar we zijn nog niet in hoorastemming. En de VHP neemt de cijfers heel erg serieus. Niet als bepaalde partijen van het komt vanuit een bepaalde hoek, noem maar op.
Maar de VHP neemt elk peiling heel erg serieus. Ja. En wij gaan dus harder werken, willen we dus het hoogste rendement bereiken bij de verkiezingen. Daarom is het goed dat we ons programma steeds blijven presenteren om de zwevende kiezer te bereiken. Want ik denk dat de kiezers nu, ze willen niet meer horen van die heeft dit gedaan, die heeft dat gedaan. Ze willen horen, wat gaat de VHP voor mij doen? Ja. Wanneer ik in het veld kom, dan is dat de vraag die men mij stelt. Wat gaat de VHP voor ons betekenen? Weet je, en daarom is het goed om ook in dit programma, de fractie, om wat de VHP gaat presenteren, wat de VHP gaat doen, om het de kijkers en de luisteraars, om het ze voor te leggen, om het te behandelen, meneer Bolanat. Inderdaad, en de historie wijst uit dat elke keer dat de VHP in de regering zat, dat er een ontwikkeling is gekomen. Ja. Dus het zijn feiten, het zijn geen verhalen die we hier vertellen. Nee. Je kan gewoon nagaan. Ja. Ja. En, de geschiedenis is daar, meneer. Precies, en de wederopbouwplan is weer daar, dat weer een mogelijkheid is om dit land weer op spoor te krijgen. Ja, ja. En ook verder wijst de peiling, IDO's peiling, dat in vergelijking met een jaar geleden, dat de kiezers heel erg boos zijn en teleurgesteld op het wanbeleid door deze regering gevoerd. Ja, ja, en dat gaat wel zijn uitwerking hebben straks bij de verkiezingen. Ja, het gaat zijn uitwerking hebben, maar we moeten de mensen blijven aanmoedigen en blijven bemoedigen. En de boodschap van hoop en redding blijven geven. We mogen niet stoppen daarmee, meneer Bolanat. Nee, we moeten echt de right man en de right place hebben. Ja. Niet alleen bij bepaalde instituten, bedrijven, maar ook binnen, in het DNA. Ja. Dat we geen mensen moeten hebben die alles wat krom is rechtgesproken wordt. We hebben gezien dat we een coalitie hebben in het parlement. Dat bijvoorbeeld laatstelijk nog leningenplafond. Is doorgedrukt met een toevallige meerderheid. Ja. Ook Al-Qawadil. Ja. En laatstelijk ook een motie van wantrouwen tegen meneer Hoefdraad. Ja. Die is ook doorgedrukt, want eerder hadden ze zoveel te vertellen bij de centrale bank dat het alles mis is gegaan, dat Hoefdraad ook mede schuldig is, noem maar op. Heel veel te vertellen, maar puntje bij paaltje, waar een motie is ingediend, dat je die wegstemt. Dus je ziet hoe, wanneer je dus de keuze maakt straks, op 25 mei 2020, dat je dit soort mensen moet wegstemmen. Ja, je moet mensen hebben die gevoel hebben voor land en volk. Ja. En niet, vooral in DNA, kritische mensen moet je hebben. Dat is waar we voor gaan. Ja. We gaan voor kritische begeleiding van de regering. Precies. Dat is wat we moeten doen. Ja, we gaan niet in de DNA gaan we niet napraten en alles voorstemmen, alles goed praten wat krom is. Maar wat we gaan doen is de regering kritisch begeleiden. En dan denk ik dat wanneer je dat doet, je tot betere hoogtes kan komen, grotere hoogtes in het land. Die eerlijkheid gaat terugkomen. Wat nu kapot is geslagen, het gaat terugkomen. Die geloofwaardigheid gaat terugkomen. Het is weg. Toch? Maar dat is waar wij voor gaan met de Bolanat. Nee, zeker wel. En net wat we zeggen, er is hoop. Nog een aantal maanden, meer dan 4 maanden te gaan. En ik vraag de mensen, de kiezers, nog even geduld te betrachten. Ja. Er zullen, men zegt, na regen komt zonneschijn. En de donkere wolken die er nu zijn, die moeten wolken zeker ja, want ze zijn heel zwart hè, boven ons hoofd. Mevrouw Pas, wij Surinamers verdienen dit niet. Nee. We hebben zoveel goede bronnen. Ja. Wat hebben we niet in Suriname? Ja, maar ondanks dat, je mag alles hebben. Zoals men zegt, 17e rijkste. 17e rijkste land van de wereld. We hebben zoveel grondstoffen, noem maar op. Maar het gaat weer de vraag gesteld worden wanneer we dus hebben we eerlijke burgers, hebben we eerlijke integere mensen. Ja, zie je? En dan komen we er niet. Alles moet bewaken. Dat alles moet bewaken. En we komen er steeds, we komen er niet onderuit, meneer Bolanat. We moeten teruggaan naar de basis. Want om u eerlijk te zeggen, ik heb deze dingen heb ik meegemaakt in mijn jeugd. Het is al de zoveelste keer dat ik mijn buikriem strak moet trekken. Ja, en het zijn dingen die we niet meer, dit is niet wat we niet meer willen doen. Ik wil niet mijn buikriem, maar ik wil hebben dat de economie weer gaat floreren. Zoals het was voor 2010, van 2000 naar 2010. Toch konden we weer ruim ademen in het land. Toch? En nu, wat er gebeurt, we moeten weer onze buikriem gaan strak trekken. En dadelijk na de verkiezingen, ja. Het volk verdient dit niet. We verdienen dit niet. Echt niet. Nee. Omdat we zien verder dat
Er zijn zoveel bronnen die we hebben. Ik noem maar één, toerismesector. Ja. Als je die verder goed ontwikkelt met een goed plan, weet je hoeveel deviezen we kunnen genereren. Voor het Caribisch gebied, de landen in het Caribisch gebied, etc. We zien dat daar eilandjes zijn, landen zijn, die geen enkele grondstoffen hebben. Maar ze floreren, omdat er heel veel toestroom is van toeristen. En wat hebben wij niet te bieden aan de toeristen? Kijk naar ons orde in het binnenland. Als je dus daar mensen ook traint en de sector goed aanpakt, dan krijgen we wel heel veel deviezen in het land. En dan kan je de koers omlaag brengen. Niet door te schreeuwen elke dag. Ik ga de koers omlaag brengen, ik ga de koers omlaag krijgen. Maar kortom, meneer Bolanaat, het komt erop neer dat er goed beleid gevoerd moet worden. Er moet prudent beleid gevoerd worden. Voorspelbaar beleid. Voorspelbaar beleid. En wanneer je dat hebt, dan zal je zien dat het land weer gaat groeien en gaat bloeien. En het land gaat groeien, bloeien, wanneer we de juiste leiders zetten op de plaats. De juiste leiders die een hart hebben voor het land. De juiste leiders die weten waar ze naartoe gaan. De juiste leiders die betrouwbaarheid uitstralen. En deze juiste leiders, of juiste leider, die zie ik in mijn voorzitter, mijn partijvoorzitter. Hij heeft bewezen. Hij heeft het bewezen. Kijk, tijdens regering Venetiaan, we hebben ook wat monetair beleid aangaat. We hebben wel een Andrew Telting gehad, een Fru Gildenberg gehad, die goed werk hebben verzet. Helemaal. Dat kunnen we. Je kon nog even sparen, je kon ook even naar het buitenland gaan. Dat moeten we gewoon onderstrepen. Precies. En dat zeg ik, deze regering heeft constant gezegd, we worden een voedselschuur, maar als je nooit investeert in de agrarische sector, word je ook nooit voedselschuur. We zijn nu niet eens op straat veilig. We zijn niet in ons eigen huis veilig. En ons geld is niet eens veilig. Mensen die je geld moeten bewaken, die stelen jouw geld. Dus wie moet je nu geloven in dit land? En in deze regering vooral. Dus daarom, er moet it's time for change. Er moet een ommekeer komen, er moet een ombuiging komen van het beleid. Hoe eerder des te beter, want ik zeg elke dag dat deze regering aanzet, is niet goed voor Suriname. Maar nogmaals, we moeten deze 4 maanden overbruggen, zodat er nieuwe wind moet gaan waaien in Suriname. We willen weer hebben dus dat onze munt weer sterk wordt, onze munteenheid weer sterk wordt. We willen weer trots zijn op onze munt. Precies. Wanneer we naar het buitenland gaan, willen we weer trots zijn van ik ben Surinamer. Want nu wanneer je gaat, word je door volgens mij 1000% controle wordt je geplaatst. Waar niet gecontroleerd moet worden, wordt daar ook gecontroleerd. Dus laten we hopen dat we dus na 25 mei zonder meer een leefbaar Suriname krijgen, een gezond economie krijgen in Suriname, waar ieder burger betrokken zal worden, maar ieder burger ook baat bij zal hebben. Ja, natuurlijk. Stabiele lonen willen we hebben. We willen hebben stabiele pensioenen, want dat moeten we niet vergeten. Dat we willen een stabiele wisselkoers. Dat alles willen we hebben. Bijna 20.000 mensen op het plein gehad. En toch zijn exponenten uit deze regering dat ze negeren gewoon. En weet je wat ik kwalijk neem? Ze zeggen, de mensen hebben niets te doen. Omdat zij die pinaren, een klein deel, die verrijken zichzelf. Maar het volk moet het doen met pakketten. En dan zijn ze in staat te zeggen van, de mensen hebben niets te doen. Meer dan 20.000 mensen op het plein. Die zijn niet zomaar. En geen één zijn betaald geworden. Geen één hebben eten en drinken gehad. Maar omdat de mensen hebben het moeilijk. De moeders hebben het moeilijk in de keuken. Ja, kijk, we hebben bedrijven hebben het moeilijk. We hebben op die dag op het plein duidelijk een statement gemaakt dat enough is. We willen niet verder. Precies. Zo willen we niet verder. We kunnen niet keer op keer. Toch? De ene lening naar de andere. Nu zit de minister van Financiën, ik weet niet als hij al terug is, maar volgens mij zit hij in het buitenland voor een zoveelste lening. En wat gaan wij moeten doen? We gaan dan al de leningen moeten herschikken. Dat is wat we gaan moeten doen. Ook daarvoor heeft de VHP een goed plan. Heeft een goed plan daarvoor. Hoe weer de herschikking te plegen, maar ook hoe aan financiën te komen. Natuurlijk. Die plannen zijn al ready. Dus ik denk dat direct daaraan ook gewerkt zal moeten worden. We gaan werken aan een welvaartsfonds, want we hebben straks zoveel olie. Met de landen die leningen hebben verstrekt, met die te praten. En de voorzitter heeft nu reeds het aantal mogenheden gesproken in het buitenland.
om de partij straks de mogelijkheid te bieden. Om te kijken hoe dat te herschikken, om meer ruimte, ademruimte te krijgen. Ja, natuurlijk. En ik denk dat die landen zeker mee zullen gaan. Als ze gaan zien van daadwerkelijk dat dit land Suriname uit de blubber gehaald zal moeten worden. Ja. Dat ze ook gaan meewerken. Ja, natuurlijk. En ook met andere bevriende organisaties, internationale organisaties, heeft de voorzitter reeds gesprekken gevoerd. Ja. Dus het is niet dat straks, wanneer we aan de macht zijn, dat we dan gaan moeten kijken wat te doen. Van nu al alles in place, reeds zaken in place gebracht. Dus ja. het is gewoon aan de slag gaan. Ja, natuurlijk. Met de deskundigen. Toch? Wat we zeker gaan doen is het instellen van een welvaartsfonds. Want we hebben straks grote oliefondsen. En we gaan daar uit die inkomsten gaan we dus we gaan moeten storten in het fonds. Zeker weten. En we moeten toch? Dus want ik denk dus dat al deze middelen ten goede moeten komen van ons volk. Niet alleen maar voor ons, maar ook voor ons nageslag. We kijken 50 jaar verder. We moeten lering trekken. Toen de heren die aan de slag zijn geweest bij de centrale bank, ik noem Goedschalk. Daar was ook een heel erg finesse geweest. Ja. Daarna hebben we heer Hoefdraad gehad, daarna Van Tricht gehad. Noem maar, allemaal steeds wanneer ze daar waren geplaatst. Maar omdat de centrale bank, als die niet onafhankelijk kan opereren, dan krijgen, wanneer je mensen plaatst, al deze instituten zijn echt die politiek eigenlijk gelieerd zijn, helemaal. Dan krijg je dit soort zaken. Dan ga je dit krijgen. Je moet de mensen je gaat dat liedje moeten zingen van de regering. En meedansen aan hun meedansen, naar hun pijpen dansen. Precies. En dat zijn dingen die dat willen we niet hebben. Nee, we willen dat niet meer hebben. Dat is genoeg geweest. Ja. En dat hebben we op plein gezien van al die sprekers hebben met naam en toenaam ook gedurfd zaken naar voren te halen. En laten zien van hoe slecht het gaat in Suriname. En als het doorgaat, dat we nog slechtere tijden tegemoet zullen gaan. Ja. En daarom zeg ik, dit verdienen wij niet als Surinamers. Nee, dit verdienen we niet. Zijn allemaal Surinamers en we moeten hart op de juiste plaats hebben. We moeten menen met dit volk en niet alleen met mondbeleiden van ik hoor. Maar daarom, mevrouw Pas, we horen nu niet meer de slogan. Niks is fout. Dat horen we niet, want ze weten op alle fronten gaat het goed fout. Ja. En nu komen ze maar dat is een funest, het is heel. En nu zeggen ze, we can do the job. Ja. We hebben gezien al bij Centrale Bank hoe ze die job kunnen doen. Ja toch? Bij Centrale Bank hebben we gezien hoe ze die job al kunnen doen. En ook bij andere ministeries. Ja, toch? Stakingen na stakingen. Ja. En het gaat behoorlijk slecht het gaat, met het beleid. En daarom, bij de peiling hebben we gezien dat de burger, de regering een score geeft van 4,6. Ik zou veel lager gaan. Als ik ga naar 3,1. Maar een aantal zaken hadden zich toen niet voorgedaan. Dus ik denk als er nu over een maand een peiling gehouden wordt, gaat deze regering nog slechter verdienen. Een slechtere score verdienen. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Maar nogmaals, er is hoop. De VHP, de Orange Movement, is ready om de redding te brengen voor de burgers, voor dit land. Dat we weer een gezonde economie krijgen, een leefbaar Suriname krijgen. Dat we weer uit de penarie komen. En dat we ook, als we een keertje naar het buitenland gaan, dat we met opgeheven hoofd kunnen gaan. Weer kunnen dat gaan. we niet uit de rij gehaald worden voor extra controle en noem maar op. 1000% controle. Ja, maar wilt u nog wat zeggen over de criminaliteit? Nou, criminaliteit, dat zien we dat het gewoon dagelijks verruwing plaatsvindt. Bijna elke week, elke dag zie je dat ondernemers beroofd worden. Ze worden klemgereden, noem maar op. Dat zei ik. Je bent niet op straat veilig, je bent niet in je huis veilig. Want er zouden toch geen dieveneisers zijn. Maar nu, je moet honden hebben, je moet camera hebben, noem maar wat je nog moet hebben. Binnen, buiten, dieveneisers. Dus criminaliteit neemt toe. Maar wat doet de regering? Als je geen goed plan hebt om de criminaliteit te kunnen beteugelen en niet de right man of the right place hebt, dan ga je dit krijgen. Want dan blijven maar brandjes blussen, maar een structurele oplossing ga je niet hebben. Ga je niet hebben. En dit alles vereist eigenlijk deskundigheid en de mensen die dus daar zitten, die het volk een veilig gevoel moeten geven, dat die daadwerkelijk die zaken in acht moeten nemen. En niet alleen met de mond beleiden van we gaan weer veiligheid brengen, we gaan weer de koers omlaag brengen, we gaan dit doen, we gaan dat doen. Nee.
het moet in de praktijk te zien zijn. We moeten weer een veiligheidsgevoel hebben. Ja. Ja, dat is zo. We moeten teruggaan naar een veilig Suriname. We moeten teruggaan naar een mooi Suriname. We moeten teruggaan naar een schoon Suriname. We moeten teruggaan naar een Suriname waar wij trots op zijn. Kijkers en luisteraars, wij zijn gekomen aan het einde van uw eigen programma De Fractie. Mijn naam is Maureen Post en ik zit samen hier zo met... De heer Narayan Bolanat. Ja, mag groeten. Ja, goedendag. Dank u wel.